Een stroomstoring had in West-Friesland van de morgen een soort skeer veroorzaken. Er was dan de piekspanning, dat is als er te volle stroom op het net zit. Op sommige plekken waar haast een uur lang 294 volt nitten in steeds van 220. En op gondplekken wie er zelfs sprake van krachtstroom. Een soort elektrische apparaten binnen toch stikken gingen. De skeer rint dan ik mogelijk wel in de ton. Dan kist het best even langskomen met de modem en dan proberen we hem hier even. Bij de expert in Sint-Anne rint het de hele dag al storm. Meesten brengen stikken apparatuur en willen weten wat er ook gebeurd is. Meneer, wat hij wil steken? Ja, dit is een radiootje wat normaal in de keuken hangt. En dan denk ik, ja, hij doet het heel gewoon in één keer niet meer. We komen thuis en dan denk ik, houd op. Of hij is al opgehouden. Dus. En dan hoor ik hier dat we hebben te veel stroom gehad. Dus dan, ja, dan zeg ik aan de boel thuis eens even nakijken. Want dan zal er wel meer wezen wat het niet doet. Bij jou de boel kapot? De boel is ook kapot, ja. Maar ik had gelukkig overal overspanningsbeveiligingsstekkers tussen zitten. Dus het meeste is heel bleven. Dat had wel chaos nemen, een beetje. Ja, wat hier vanmorgen gebeurd is, maar de overbelasting op het NUON-net. Ja, ik voor de gewone consument een hele hoop problemen oplevert. Apparatuur die steken is, modems die kapot gaan van internet, televisies die steken binnen. Van die adaptertjes van telefoons en dergelijke, zelfs voor babyfoons, het gaat al steken. En ja, meestal komen je massaal om advies en om nee. Topdrukte in de elektronicazaak van Sint-Anna-parochie. Een stroomstoot over het elektriciteitsnet van wel 300 volt... heeft veel schade veroorzaakt in het Friese plaatsje. Alle 11.000 bewoners in de gemeente Het Bilt... kregen 20 minuten lang een veel te hoog voltage stroom binnen. Daardoor ging veel apparatuur kapot. Mensen die schade hebben kunnen voor een vergoeding contact opnemen... met netwerkbeheerder Continuon, een dochterbedrijf van stroomleverancier Nuon. 300 volt door je stereo. Goedenavond en welkom bij Vier in het Land van maandag 11 september. Een stroomstoot van 300 volt op het elektriciteitsnet in de Noord-Friese gemeente Het Bilt heeft veel schade veroorzaakt. Door een fout in de software kwam er bij huishoudens in de gemeente 20 minuten lang een veel te hoog voltage binnen. Het leverde een hele hoop kapotte spullen op. In de plaatselijke elektronicazaak loopt het storm. Een grote rij gedupeerden staat vanochtend bij de klantenservice om te kijken of er nog iets gered kan worden. Winkelmedewerkers draaien overuren omdat er zoveel kapotte apparaten binnenkomen. Heel veel adapters. We hebben een wereld adapters verkocht. Wekkerradio's, telefoons, computers. Ik hoorde net, had ik ook al, die had ook de koelkast en de vaatwas defect. Dus ja, het gaat van heel klein tot heel groot. Voor de inwoners van de gemeente Het Bilt was het flink balen toen veel elektrische apparaten in huis defect bleken te zijn. Ik kwam 's middags thuis en er was een behoorlijke knal in de kamer steeds. En ik denk, waar komt dat vandaan? Ik moest zoeken. Maar het bleek uit die basluidspreker te komen. Ik kreeg een vermoeden omdat ik in de winkel was en daar was ook alles stuk. Toen kwam ik thuis, bleek mijn vriezer het niet te doen. Rechtstreeks vanuit onze hoofdstad is dit Hart van Nederland. Met Selma van Dijk en Silly Dartel. Goedenavond, dames en heren. Een stevige stroomstoot heeft in het noorden van Friesland in de gemeente Het Bilt enorme schade veroorzaakt. Door een fout van de Nuon stond er vrijdagavond niet 220, maar 300 volt op het net. Gevolg apparaten die het massaal begaven. De totale schade is nog niet bekend, maar geschat wordt dat enkele duizenden inwoners gedupeerd zijn. Magnetrons, computers, tv's en bijna alles met een adapter heeft het begeven. Het loopt storm bij de plaatselijke elektronica-winkel en daar hebben zich al honderden gedupeerden gemeld. Bij deze klant liggen alle telefoons eruit. Hij heeft €1700 schade en voelt zich totaal onthand. Je kan niet meer zonder, hè? Net zo met de computer. Dat kan je ook niet meer zonder, maar die was gelukkig heel. En we hadden alles aan de stroom staan. En dan is het gebeurd. Jammer voor heel veel mensen, ja. Want ja, schadeclaims en dagwaardes en ja, waar kom je allemaal weer mee te zitten? Het hele gedoe? Ja, het hele gedoe. Anders was ik hier niet nu om een magnetron. De winkelier weet niet wat hem overkomt en moet tot zijn grote spijt veel nee verkopen. Nooit eerder meegemaakt zoiets en ik hoop het ook aan één kant nooit weer mee te maken, want het is een hele toestand. Mensen zijn ten einde raad, weten niet wat ze moeten doen, proberen ze zo goed mogelijk te helpen, maar ja, het is een behoorlijke schade wat gebeurd is. Gedupeerden kunnen zich melden bij netbeheerder Continuon. Die wil niet voor de camera reageren, maar heeft toegezegd coulant om te gaan met schadeclaims.
Nou, ik weet het niet. Meestal is het zo, dan zeggen de dagprijs. Maar ik heb een rekening nog wel. Nou, we gaan het gewoon proberen dat. We sturen de rekening uit nu en dan zien we het wel. Welkom bij Factor Vreed op deze joen. Joet van Jem keert zijn kort zitten maar in de draaistoel. En we vielen in één keer heekspanning op het beeld. Meestal is er even geen stroom. Soms is er lang geen stroom en dan krijg je skeer. Maar nu hadden mensen op het beeld skeer gekregen en doet ze een skofje te volle stroom krijgen. Verleden weken heegspanning op het beeld. Ja, en dus... ja, je mij beleven klappen. Voor Arne Bakker, die is werkzaam in een elektriciteitswinkel op het beeld. Klopt, ja. Je gaat net de politiek in trouwens, hè? Nee, je gaat net de politiek in, hè? Nee, dat zoek ik net waar. Nee. Hoeveel geld hebben we het aan de weekend? Gigantisch. Ja, we hebben al een goede weekend hebben we eruit. Nou hebben wij sowieso in Sint-Anna net een hoop te klagen over de klandizie, maar... we hier in deze week wel zei iets van, nou jongens, we hier er nog wat seniorpersoneelsleden bij hebben, want dat wie net te doen. Ja. Nee. Wat hebben we nog het meest verkocht? Nou, wat er vooral stikkengangen is, en dat is vooral liedskort, telefoons, magnetrons met een hele hoop stikkengangen. Maar nog even, er komt een te hoge spanning op. Dat had 20 minuten zijn best. 300 volt komt erop. Ja. Tot 20 tot 30 is normaal. Ja. En dan kennen de liedse dingen net zien, hè? De denk is waar de voeding zit, waar een adapter in zit. En dat zit onder oor achter magnetrons. Dat zit hier wekkerradio's. Ja. Waar de wereld om wekkerradio's verkocht. Het hele beeld zet zich verstipt van de week waarschijnlijk. Ja. Maar het is toch een sneuwe situatie voor de mensen. Het is een gigantisch sneuwe situatie. En helemaal vind ik omdat het nu al net helemaal duidelijk is wat ze dwang in. Meesten ben heel erg... die zitten er in wat voor yield dat ze eventueel krijgen. Nou, nu had zijn alles tussen de €54 en de €1400. Dat vergoed je wij, want dat is een opdracht van de Consumentenbond. Wat er boven komt, dat is dan maar een vraag tegen. Als je een goede rekening hebt, niet maar je dan schreeuwen, dan komt het al heel goed. Ja. Dat is geen probleem. Ik hoop dat ze er door. Ja. Maar we hopen eerder dan verwachting dat het net gebeurt. Meestal ben wel vrij sceptisch erover. Dat komt omdat het continu, zo heet het dan officieel, net duidelijk wie vanuit Nee. Er waren eerst verwezen naar een website. Daar is dus inderdaad een klacht in komen. Nou, ik heb zelf een keer jaloers ziek, maar vandaag het formulier van hier. Want het is zo onduidelijk. En als ik nou het nu al wist, hier is een groot lichaam, hier ik man die een advertentie in de krant te zetten. Meestal dit maar in dwaan mascade. En dan niet goed oplost wezen. Maar op deze manier, nee. Meneer Vrij, normaal binnen het stroomstoringen en dan heb je geen stroom. Nee. Dan werkt dus niks meer. Nee. Dan komen er hulke geboortegolven nog een maand later. Want dan hebben meestal 's nachts niks te doen. Nou hier een soort televisies kapot. Krijgen we dat nou weer in beeld? Dat zou samen kennen. Ja. Een soort bevolking die gisteren goed nice in nog een maand. Wie weet. Ja. Maar dan regel je dat ik? Nee, dat regel ik net. Okay. Nee, daar ben we er mensen voor in het beeld die dat heel goed kennen. Ja. Maar we hebben wel babyfoons te keer, dus misschien is dat wel wat. Oké, bedankt. Ja, prima. Ja, dan hebben we het nog net eerst hoe de flessenwarmers en al die dingen die erbij komen. Maar Sander, dit is toch de dream van elke verkeper, of net? Ja, dit is top. Dit zou ik graag mee willen maken. Dus dan zou ik dus ook niet de politiek in gaan, zoals hij dat zegt. Voor het geld hoef je dan kan je beter hier blijven. Het vak zelf is ook een prachtig vak. En het leuke is, dat weet hij natuurlijk ook wel, over 8, 9 jaar komen al die klanten in diezelfde maand weer allemaal terug. Want ja, dan is dat... vervanging toe. Dus dit gaat zich herhalen. Hij zit al te knikken op de achtergrond. Oké, Factor Vreed van deze week, dat zit er weer helemaal op. Reageer op dit programma, dat kan vanzelfs het leerste via factorvreed@omroepfriesland.nl. En dan horen we niet meer Gerard en Simone het stokje weer door. Goed weekend aanwezig en graag ontaan. Will I be famous?